Jy moet gemakkelijk voelen. Als je voelt die pressure is te veel, dan moet je even een klein beetje niet bang. Voel het nou groter? Ja, gaan maar zien. Waar, hier zo. Hierdie 3 kilogram en 6 kilogram. Ja, maar dat is wat je zoekt. Ik maak een video hoor. Hey, wat voor een dag? Klein beetje vast. Dat is de eerste bijt. Ja. Lang geleden. Niet lang geleden. Niet eerst 5 minuten. Wow, niet eens 5 minuten. Zo, dat is honger. Ja, ik zie dat is honger. Ik kan niet omdat wat die ene was hier geweest. Wat heb ik hier opgezet voor? Wat heb ik opgezet? Wat gebruik jullie? Fluitjes? Ja, dat is van specie in. Oh, specie. Kijk nou, lekker ook. Ja, zo groot dat ik ook. Joe. Zo mooi ja. Dat is nog net zo beetje terug. Kom, zit er iemand op aan. Dat is wel mooi ja. Ja, dat is wel leuk. Ja, Beetje terug, dus weg. patroon nog op. Jij is spoken. Ja, dus jij hier. Ja, Size wat. Ja, je Ja, spook. dat klein. Ja. Juk, juk. Kom maar die patat. Kom maar die patat, jongen. Los die vast. Ja, dat is een mooie. Azee. Hey. Azee, papa. Yes. Donovan's pop-up. Hier is kalkie hier zo. Ja. Je hebt hij niet op. Hij is oor die 3 kilogram die ding. Nee, jullie is nog 5, 6 kilogram. Ja. Die lijkt nog 6. Niet meer 9 kilogram. Nee, dat is nog geen 9 niet. Donovan's pop-up. Hij heeft gezegd, zet hem net zo op. Dus ik moet op jou opgezet. Dit is kalkie. Stop, stop. Ja, maar hij is mooi. Ja, hij is mooi. Dit is wat je nog krijgt van die wintervissen. Dank je. Ja. Hier is een beetje gespookt met hem. Hij is oulik. Yes. Sien, dis wat jou TikTok mense soek daarom. Dat is een mooi vis. Ja. Wat weer die oukie. 7. Joe. 7.2. Hey. Hel. Zo, dat is hij. 7.2. Yes. Kom, alweer. Congrats. Was je bak met water? Nee, dat zie je al PB. Al PB is 9.2. Ja. Oké. Ja. Dan laat ik ook van jou foto nemen. Ik neem een video mooi. nog. Oh, ik weet niet hoe gaan ik hem optellen. Wat hem onder zijn pens. Ja, het is altijd zo bang dat ik laat vallen. Ja, je wil niet Ik met vat vallen. gewoonlijk mijn rechterhand zo bij die bek. En dan moet je staart op, ja. Dan zet je je puntje daar bij die stert van. Dan laat je hem. Ah, dan kan je hem op. Je puntje om je stert van. Net zo. Ach, mooi vis. Vis amper groter als jij. Ah, een minuut. Zit op je hurken. Ze is mooi. Beautiful. Jij moet hem verder uitbrengen. Ja, hij is beautiful, né? Zwaar. Ja, hij is beautiful. Zak zo'n klein beetje. Ja,